Dag Hans, het jaar 2020 zit erop en het is een bijzonder jaar geweest, dat weten we allemaal, voor de zorg- en welzijnssector echt een annus horribilis. De vraag is uiteraard wat dat socio-economisch allemaal heeft betekend en of het ook daar zware klappen heeft veroorzaakt en welke lessen we daaruit gaan trekken voor de toekomst. Als chief economist heb jij daar uiteraard een goed zicht op. Laten we eens beginnen bij die crisis, die coronacrisis. We weten dat crisissen van alle tijden zijn, maar in welke mate was dit eigenlijk een uitschieter? Ja, crisissen zijn inderdaad van alle tijden. Crisissen en recessies die ontstaan ook niet zomaar, als we even terugkijken. Sinds het begin van de 20e eeuw dan kunnen we ruwweg drie grote categorieën opmerken. Dat is oorlog, dat is inflatie en dat zijn zeepbellen. En de voorbije 30 jaar kwam het vooral van die laatste categorie, financiële zeepbellen, waarbij dan euforie plotsklaps plaatsmaakt voor pessimisme en instabiliteit met grote kapitaalstromen, etc. Denk aan de crisis in Latijns-Amerika, Azië ook, maar ook de grote financiële crisis en de eurozone-crisis. Dat zijn echte endogene crisissen, wat men dan noemt, die ontstaan in het financiële systeem zelf. Deze crisis was anders, dit was een exogene schok, een schok van buitenaf, veroorzaakt door een zeer krachtig virus. Een zeer krachtige schok, met meteen ook een overheidsingrijpen, zeer direct om de economie te ondersteunen. Kunnen we al even terugkijken en ons afvragen of die overheden wel de juiste maatregelen hebben genomen? Ik denk, het korte antwoord is positief, dat is zeker zo. Wat vooral van belang was toen het virus toesloeg, is een snelle, doortastende en kordate aanpak, zowel vanuit monetaire kant, de centrale banken, als budgetaire kant, de kant van de overheden. Dat is gebeurd en ik denk dat dat heel erg die schok heeft kunnen dempen. Dat zien we ook in de economische cijfers als we kijken naar wat er gebeurde na de periode mei. En dus dat is heel belangrijk geweest. Natuurlijk zijn er altijd middelen die iets minder efficiënt worden aangewend, komen dan terecht in minder efficiënte aanwendingen, zoals sommige gezinnen, sommige bedrijven. En dat is natuurlijk jammer. Hè. We moeten die efficiëntie blijven bewaken, maar dat is macro-economisch gezien vandaag niet de hoofdbekommernis. Heel wat overheidsingrijpen, dat leidt in een aantal landen tot ontsporende budgetten, oplopende staatsschuld, bijvoorbeeld ook bij ons hier in België. Moeten we bang zijn dat het geld opraakt? Zover zou ik het zeker niet durven trekken. Wat vooral van belang is om telkenmaal opnieuw die analyse te doen. Wat zit er achter die overheidsschuld? Want uiteindelijk, ja, die overheidsschuld die loopt fors op, ook in België. Maar het is niet zozeer het niveau van de overheidsschuld die er echt toe doet. Het is vooral de dynamiek erachter, de interactie tussen het overheidstekort, de impliciete interestvoeten die ook betaald worden op die uitstaande overheidsschuld en ook de groei, de nominale groei in de toekomst. En als we die oefening maken voor vele landen in het Westen, dan moeten we toch minder alarmistisch daarover zijn dan sommige boodschappen daarover laten uitschijnen. Maar natuurlijk, het blijft altijd wel belangrijk om die oefening land per land te doen. Maar zoals het nu voorstaat, de situatie ervoor staat, tegen de achtergrond van een vrij snel economisch herstel, tegen een achtergrond ook van zeer lage interestvoeten het voorbije decennium, maar ook allicht nog de volgende jaren, en allicht ook dat vertaald wordende in iets hogere groeicijfers naar de volgende jaren toe, betekent dat ook dat die schuldgraad onder controle blijft. Wat we ook hebben gezien, Hans, is dat een aantal landen echt op heel verschillende manieren hebben gereageerd, zowel op de gezondheidsaspecten als in hun economisch beleid. Welke lessen trekken we daaruit voor de toekomst? Er zijn vele lessen, hè, over die pandemie op het vlak van psychosociaal welzijn, ook op het vlak van ongelijkheid. Ook daar zien we meer en meer signalen dat die crisis ongelijk toesloeg. Maar als we echt focussen op de aanpak van de pandemie, betekent het toch dat het heel belangrijk is om heel snel en kordaat en ook volgehouden maatregelen te nemen op dat vlak. Want ja, er is niet zoiets als een zogenaamde trade-off tussen de economie en de gezondheid van de bevolking. De twee gaan hand in hand. Dus zolang je het virus niet onder controle hebt, zolang kan je die economie ook niet duurzaam doen herstellen. Je ziet dat ook bijvoorbeeld heel duidelijk gereflecteerd in wat we zien in Azië. Dus China, Japan, Korea, Singapore, ook duidelijk betere aanpak op dat vlak. Misschien ook iets meer ervaring met eerdere crisissen, SARS in 2003. Ook iets beter voorbereid in termen van tracing systems naar de infecties toe. Maar toch vooral ook een groot besef dat de individuele discipline het ook belangrijk is om betere gezondheidsresultaten en uiteindelijk ook economische resultaten te laten opleveren op gemeenschapsniveau. Hans, de coronapandemie die woedt eigenlijk nog altijd verder. Gelukkig is er nu positief nieuws met een aantal vaccins die ook bij ons vanaf volgend jaar zullen worden uitgerold. Blijft 2021 een jaar dat gedomineerd zal worden door corona?
Ja, maar hopelijk komt de nadruk echt te liggen op die uitrol en die efficiënte uitrol van die vaccins. Want dat is uiteindelijk wat heel belangrijk is. Maar natuurlijk, in tussentijd is het echt belangrijk om het virus ook onder controle te hebben. En dat lijkt nu wel het probleem en een pijnpunt te zijn. Want uiteindelijk, die tweede golf van infecties in Europa bijvoorbeeld is nog niet voorbij. Maar we dreigen al in die derde golf terecht te komen. In Amerika zitten we al in die derde golf. Dus dat gaat ook zijn weerslag hebben op de economische resultaten de eerstvolgende maanden. In negatieve zin uiteindelijk. Uiteindelijk denken we wel dat het economisch herstel tractie kan winnen, dankzij de zeer hoge spaarquotas die dan worden afgebouwd en waarbij ook bedrijven meer zekerheid hebben met betrekking tot de toekomst. Internationale dynamiek die ook beter op gang komt. Dus uiteindelijk wel vrij positief, maar alles staat en valt met het virus onder controle krijgen. En dan zijn er nog altijd de zogenaamde game changers. De wereld is fundamenteel onzeker en dat is het zogenaamde principe van Keynes. Komt nog eens heel duidelijk naar boven in heel deze pandemie. Zal ook ongetwijfeld de volgende jaren nog voor verrassingen opleveren. Dan is er natuurlijk ook nog de Brexit, een dubbeltje op zijn kant. Ook dat zullen we moeten afwachten. Zal nog heel veel voeten in de aarde hebben. De krachtsverhouding tussen democraten, republikeinen in het Amerikaanse congres. Dat zal ook nog voor vuurwerk zorgen allicht. Hoe zullen Amerika en China overeenkomen in de toekomst? Oké, dat zal ook niet van een leien dakje lopen allemaal. Dus nog heel veel om naar uit te kijken. Heel wat volatiliteit dus. En de vraag is dan, hoe vertalen jullie dat in de strategie voor de beleggingsportefeuilles? Ja, dat gaat fundamenteel afhangen van hoe bedrijfswinsten zich zullen herstellen. Wij zijn daar vrij optimistisch over. Wij zijn ook vrij zeker dat het structureel lage rentebeleid nog blijft aangehouden de volgende jaren. Dus die dynamiek alleen al suggereert toch dat aandelen nog altijd een heel belangrijke plaats moeten hebben in een beleggingsportefeuille. En dus aandelen blijven ook de hoeksteen van onze beleggingsportefeuille. Regionaal ook heel goed gediversifieerd. Meer recent leggen we meer de focus op China en Azië. En daarnaast kijken we natuurlijk ook naar de winnaars van morgen. Technologiebedrijven, de disruptieve bedrijven, die zullen een belangrijke plaats blijven hebben. En daarnaast heb je nog altijd een aantal cyclische, maar ook goedkoper gewaardeerde aandelen die zouden moeten kunnen profiteren van het economische herstel volgend jaar. Naast het aandelengedeelte blijven we natuurlijk ook focussen op andere speerpunten van die beleggingsportefeuille. Obligaties blijven belangrijk. Meer recent kijken we ook naar inflatiegelinkte obligaties, omdat inflatie op iets lange termijn positief zou kunnen verrassen. We kijken ook naar obligaties van een aantal opkomende landen, omdat je daar nog positieve reële rendementen kan meepikken. En we kijken ook naar de traditionele diversificatiepijlers, die toch altijd belangrijk blijven in een portefeuille. Denk aan goud, niet als actief investering. Actief, maar wel als diversificatie-instrument, verzekeringsinstrument. Ook de Japanse yen en de Zwitserse frank beoordelen we in die optiek. Dus dat blijft belangrijk. En als het dan over de dollar gaat, dan denken we dat die nog een beetje potentieel heeft om verder te verzwakken in 2021. Hans Bevers, bedankt voor de toelichting. Graag tot volgende keer. Dank u.